De renovatie van het Elisabeth Samsonhuis aan de Wagenwegstraat kan doorgaan. De stichting ontving gisteren een donatie van ruim $345.000 van het Ambassadors Fund for Cultural Preservation van de Amerikaanse ambassade in Paramaribo om de renovatie voort te zetten. Ambassadeur Karen Williams zegt dat er dit jaar van de 120 voorstellen die wereldwijd zijn ontvangen, slechts 28 zijn goedgekeurd. Van Suriname is de grootste toekenning in Zuid-Amerika en het Caribisch gebied en een van de grootste in de wereld. De ambassade werkt vooral met organisaties die zich bezighouden met het conserveren van erfgoed en in de afgelopen jaren zijn er 5 projecten goedgekeurd, zegt de ambassadeur. The program's only been around since the year 2000, so to have 5 projects, including this one, in all that time is really quite good and a testimony to how well prepared the civil society is here to give grant proposals. The other projects have included preservation of the 17th century archaeological site at Yodin Savanna. The preservation of 18th and 19th century Moravian mission records, restoration of the 18th century commander's residence at Fort New Amsterdam, and preservation of traditional culture and music. So this project has deep meaning for Suriname, and the United States is proud to be a part of bringing Elizabeth Samson's story to new audiences. Het voormalige huis van Elisabeth Samson zou in september 2017 door de vorige regering worden verkocht. Dankzij een donatie van de Nederlandse Postcode Loterij kon de stichting het gebouw in januari 2021 kopen. Met de donatie van de Amerikaanse ambassade kan de daadwerkelijke renovatie worden ingezet, zegt Cynthia McLeod, voorzitter van de stichting. We will be receiving funds sufficient for the Casco portion of restoration, which means the roof, the structure, the facades, and that is a big step forward. We still need to raise the funds to finish the inside of the building for furnishings and beautify the surroundings. De renovatie begint de volgende maand en moet in mei 2023 zijn afgerond.